Hallo allemaal, ik ben Indy, reporter bij Chattime TV, Kids van U. Vandaag is Chattime in de rechtbank van Breda. Heb jij wel eens een rechtszaak meegemaakt? Jens, reporter van Chattime TV, heeft iets gedaan wat niet mag. Nu moet hij dat uit gaan leggen aan de officier van justitie. Gelukkig heeft hij een goede advocaat. Nu maar hopen dat hij er met zijn lichte straf vanaf komt. Blijf kijken hoor, want dit wordt een superspannende aflevering van Chattime TV, Kids van U. Dit is de officier van justitie. Kunt u vertellen wat hij hier precies doet in de rechtbank van Breda? Jazeker. Ik ben degene die beslist of een verdachte hier in de zaal komt, ja of nee. En als hij hier in de zaal komt, ben ik degene die uitlegt waar hij van verdacht wordt. Of, laten we zeggen, het strafbare feit wat hij gepleegd heeft bewezen kan worden, ja of nee. En ik ben degene die de straf eist tegen de verdachte. Oké, dank u wel. Wat doet hij precies in de rechtbank van Breda? Ik ben in deze rechtbank kinderrechter. En ik doe onder andere strafzaken. En een strafzaak gaat als volgt. Officier van justitie die stuurt een dagvaarding naar een kind. En dan ga ik met het kind in gesprek over wat op de dagvaarding staat. Ik ga ook praten over hoe het met hem thuis gaat, hoe het op school gaat, hoe het met zijn vriendjes gaat. Dan komt, ga ik daarover in gesprek met de verdachte. En dan komt de officier met wat hij vindt van een zaak. Komt de advocaat aan het woord en die verdedigt dan de verdachte. En dan uiteindelijk neem ik een beslissing of de officier en de advocaat. Ik luister naar allebei en dan zeg ik wat ik zelf vind van de zaak. En dan geef ik een oordeel. En dan deel ik een straf uit of niet. Dat ligt een beetje aan. We staan hier bij de advocaat. Kunt u vertellen wat u precies doet in de rechtbank van Breda? Ja, als mensen een brief krijgen van de officier van justitie dat ze naar de rechtbank moeten, dan komen ze vaak bij mij op kantoor. En dan heb ik een dossier gekregen van de officier van justitie. En dan ga ik dat lezen. Dan bespreek ik dat met de cliënt, zoals dat heet. En dan leg ik uit hoe zo'n zaak gaat en welke vragen er gesteld kunnen worden. Dus ik geef eigenlijk steun, ik leg dingen uit en ik leg ook uit dat ik in de zaal ga controleren of alles goed gaat. En ik ga de rechter uitleggen wat het standpunt is van de cliënt. Want soms denkt hij er anders over dan de officier. En dan ben ik er wat beter in om dat uit te leggen. En dan leg ik dat uit, zodat de rechter precies weet wat de verdachte ervan vindt. En dat doe ik. Oké, dank u wel. Hoe lang bent u al politieagent? Ik ben sinds 2009, januari, ben ik hier begonnen, in Breda. En wat doet u hier precies? Wij zorgen hier voor de beveiliging, in en rondom de rechtbank. En wij zorgen ook voor de transport voor de verdachten die hier naar boven komen. Dus voor de boefjes. Heb je ook al wel eens iemand, iemand die wou ontsnappen bijvoorbeeld, gepakt? Niet bij mij, want bij mij zijn ze allemaal even lief. Er is wel eens gebeurd bij andere collega's dat er een boefje wel er vandoor ging. Alleen die hadden wij wel heel snel weer te pakken. En gebruikt u ook wel eens uw pepperspray, handboeien, pistool of zulke dingen? Pepperspray heb ik nog nooit gebruikt, gelukkig niet. Pistool helemaal gelukkig niet. En de handboeien hebben we wel eens gebruikt, ja. En waarvoor dan? Nou, er is een keertje een boef geweest, die was hartstikke vervelend. Die was ook super agressief, dus die was ook heel boos op ons. En die wilde een collega van ons aanvallen. Nou, toen hebben wij de boefje kunnen overmeesteren en toen mochten wij de handboeien aanleggen. We staan hier bij het beeld Vrouwen Justitia. Dit was weer een uitzending van Chattime TV, Kids van U. We hopen je snel weer te zien, maar niet in de rechtbank hoor. Maar op www.chattime.nl. Tot de volgende keer!